Dieneke Wagenaar, welkom hier. Hè. Een heel weerstuk. Hè. De eerste 4 op je lijst daarvan ben Trijen helemaal net ervaren in de politiek. Net in de Rie in elk geval. We hebben geen man. Ja, dan begint de vraag. Wat had me al zijn het maar fair, joh. Maar wie hint er hoor en nee, hè, wie ben in die zin onervaren. Dus nummer 2 is dan een nijgezicht, maar in het wel heel lang mee in de schaduwfractie. Dus die zit wel heel wat op inhoud op de dossiers. Nou, dat ben zelf nee, hè? Ik ben nee, maar ik ga het altijd wel volgen, de thema's. Ja. Dus ja, in die zin, het is net dat we helemaal geen idee hebben wat u Maar is het net riskant om als een nieuwe ploeg te beginnen? Waarom zou dat riskant zijn? Omdat je geen enkele ervaring hebt. Nee, maar wie onze achterban, die mensen die dit toernooi zitten, die ben net in één keer helemaal in beeld al. Ja. Die bloeien wel bij ons belutsen. En die hebben altijd vreemd van, nou, hoe ziet dat? Of waarom hebben toen dat en dat kozen? Maar het kan ik riskant zijn, omdat mensen je misschien wel helemaal net kennen. En denken van, ja, waar zou ik nou stemmen? Nou, dat doen we een heel soort aan. Omdat even bekend wordt. Ja, we doen een heel soort aan campagne voeren. On social media doen we een soort op. De interactie met mensen. Dus ik denk wel dat mensen nu te staan gewoon kennen. Ja, VVD is maar een liedste partij natuurlijk in de Tjerkse deal. Hoe wil je hem daar verhoring in brengen? Sorry? Hoe wil je hem daar verhoring in brengen? Hoe wil je hem grutter worden? Nou, vooral door jezelf te blijven. We presenteren u als gewoon hele nuchtere inwoners van uw gemeente. Maar die wil denken, als je voor de gemeente riet, juist wat meer kansen zorgen voor uw gemeente. Dus net altijd voor in apen en beren denken. En in allerhande beleidsstukken alles maar zo vol mogelijk afdekken, maar kleren taal en meer acties doen. Ja, en je vindt eigenlijk dat het beetje stil zit, hè, in die Tjerkse deal? Ja, dat had de Aron hier. Dus nog net zo zei van, nou, dat had Ben Grutte spannende projecten west, of we gaan soort nieuwe wenningen krijgen of nieuwe inwoners, of we gaan heel boost van de recreatie. Maar het gaat hartstikke goed met de Tjerkse deal. Ja. Elk dorp heeft zijn verschijningen. Dat zeker, prachtig. dat ben dingen die heel goed kennen, maar Ja. wie vinden dat het nou nog wel een tikkeltje beter kan? Waar moet het vooral beter in dan? Nou, in die zin wat meer ambitie tonen, hè? Wat meer inzet op recreatie, er zijn volle mogelijkheden ervan. En het is dan soms nog, correct net. En qua winkelcentra weer heel leuke kernen. Nou, wie wil die nog meer op elkaar zetten? Ja. Even hoe je een partij, hoe de list. Want het is voor elke partij, voor de verkiezingen van Nijweken, waar ze een tour om een goede list bij elkaar te krijgen. Wie dat ben je met lastig? Jazeker. Ja. Dat is voor gemeenteraad. En wie in de krijgt ook hoe je kan gruts kwijzen op dat werk in de zwaar. En de politiek had natuurlijk net zo'n goede namen. Nee. En Dus er zit net iedereen voor te springen om die aan te melden om bij een politieke partij te gaan. Er was zelf ik nog vregen op een feestje, wat ik geloof, een festival dat zelf organiseren. Ja, klopt. Zo ben ik maar in aanrekenkamer. En ik hier altijd wel mijn ideeën hoe de gemeente. Maar ja, zoals een gros van de Nederlanders, hè, wie jouw mening wil in de kroeg of op je visite of op social media het zien worden. En ik denk, ja, ik zit toch ja dat zin. En wie verdient het moment op te zeggen om toch ja te zeggen? Nou, ik ben zijn mijn peer van die gemeenteraadsleden, huidige gemeenteraadsleden, een gesprekje omgang. En ik zei, nou, en die thema's dan, en waar gaat het dan over? En ken je dan ook echt wat budgetten voor de gemeente? Nou, en toen ben ik eigenlijk wel uit gerekken. Ja. Ik doe mooi. Hey, en de partij die destijds nog voor de VVD is een partij van en voor ondernemers. Wordt wel vaak zijn, dus ik wel een beetje weer. Ik ben hem op een lijst in een paar ondernemers. Maar de ervaring is eigenlijk dat je zoveel die kwijt binnen onder het riedswerk. En het avanceert meestal nog net een fluit. Dat ligt bij niks voor ondernemers. Nee, zeker. En dat is echt wel een van wat minder dat we daarmee echt dus profileren bij de kiezers. Maar in ons verkiezingsprogramma hebben we wel zijn dat we exchange willen naar hoe je bijvoorbeeld die discipline van de gemeenteraad aanpakken. Ik ben al ellenlange vergaderingen soms tieren. Ja, dat wat ons. Oeren. En daar ben echt wel nieuwe ideeën en nieuwe foefjes van, omdat ik alle keer wat toch goed met elkaar moeten hebben. Ja. Want dat is eigenlijk wat je door als gemeenteraad. De belangen van onze inwoners goed afwegen. En dat gebeurt nou net? Zeker, maar dat gebeurt nou soms wel uit en treuren. En mensen zeggen, ja, ik moet toch nog even zezen en ik moet dit nog even afvoegen. Dat mag net meer. Je mag het wel de vader wat in om. Wat u zo'n keer de vader wel wat in. Ja. Hey, even nog het politieke spectrum in de Tjerkse deel. De gemeentebelangen, die zit nog in de Rie, die houdt op. Hesselbouw, maar die heeft net een opvolger vinden kennen. Ik vaak partijen, ik in het Tjerkse deel van ondernemers, daar lezen al je kansen voor je, maar net. Ja, ik denk in die zin dat de mensen die daarop stemt en die zich herkennen in Hesselbouw, maar zeg ik wel in u kunnen herkennen. Ja. Klerentaal, hard voor de ondernemers. Jawel. Nou, stel je nou eens voor dat je hem in de zaak Rut worden dat ze in het college komt. Moest dan wethouder worden? Nee, ik wil eerst gemeenteraad. Okay. Maar sowieso, ik heb helemaal geen ambitie om te zeggen van, er wordt me nog heel volle vregen van mensen, dan mag naar de Tweede Kamer en dit en dat. Ik heb gewoon zoiets, ik wil gewoon fjouweren voor die gemeente. Is het valse beskieden niet of nee. het vak echt leren? Nee, ik wil echt, ik doe het echt voor de gemeente.
En ik heb een ontzettend leuke baan. Dan krijg ik nog oer. Ik ben eerst en ik doe al je oren dingen. Maar er was dus net echt beroepshalve verder in de politiek. Nee, dat is net meer voor mijn ambitie. Nee. Nou ja, ik hier we stellen wat je ervan bak in het sterkste deel, maar de VVD. Ik wens jullie er in elk geval een soort succes mee, Dineke Wagenaar. Dankjewel.